Er is hoop. Hoop doet leven. Hoop schept verwachtingen. Mensen die hopen blijven volharden in afwachting van wat komen zal. Dit programma helpt je de focus te houden op wat komen zal. De hoop der dingen. Hebreeën 11:1. Het geloof nu is de zekerheid der dingen die men hoopt en het bewijs der dingen die men niet ziet. Een gospelprogramma vol muziek, getuigenissen, gebed en bijbelstudies. Donderdagavond van 7 tot 9. Voor uw troon zijn wij gekomen. Hij is de koning.
stond in de mist. Het licht was niet verborgen, ik had mijn ogen dicht. Nu u ze heeft geopend, de waarheid aan het licht. Nu mag ik u aanschouwen, want ik weet dat u mij ziet. Uw last is licht, uw genade nieuw, uw trouw hemel, uw hand geneest, uw kracht zit vrij. Mijn Heer, u met mij. De toekomst in vertrouwen, mijn hoop ligt in het kruis. En hoop op eeuwig leven, want ik weet dat u mij ziet. Ja, ik weet dat u mij ziet. Uw last is licht, uw genade nieuw, uw trouw hemel, uw hand geneest, uw kracht zit vrij. Mijn Heer, u met mij. Uw last is licht, uw genade nieuw, uw trouw hemel, uw hand geneest, uw kracht zit vrij. Mijn Heer, u met mij. Door uw genade, voor altijd vrij, voor altijd veilig, want u redde mij. Licht van de wereld kwam zo dichtbij. Uw armen open, u blijft bij mij. Door uw genade, voor altijd vrij, voor altijd veilig, want u redde mij. Licht van de wereld kwam zo dichtbij. Uw armen open, u blijft bij mij. Uw last is licht, uw genade nieuw, uw trouw hemel, uw hand geneest, uw kracht zit vrij. Mijn Heer, u met mij. Mijn Heer, u met mij. In de morgen hoort u mijn stem. Ik richt mijzelf tot u, mijn Heer. Ik zal dag en nacht zingen van uw goedheid, van uw grootheid.
trouw. Halleluja, halleluja, glorie tot mijn Heer. Halleluja, halleluja, glorie tot mijn Heer. In de avond, wanneer ik rusten zal, draag ik mijn leven op aan u. U vormde mij, u blies in mij uw adem. Vandaar dat ik leef voor u. Halleluja, halleluja, glorie tot mijn Heer. Halleluja, halleluja, glorie tot mijn Heer. Ik wil zingen, halleluja, voor eeuwig tot Hem. Ik wil zingen, halleluja, voor eeuwig tot Hem. Ik zal zingen, halleluja, voor eeuwig tot Hem. Ik zal zingen, halleluja, voor eeuwig tot Hem. Halleluja, halleluja, glorie tot mijn Heer.
Goedenavond, welkom op deze bijzonder warme donderdagavond. Het is inmiddels 18 minuten over 7 hier in de studio in Utrecht, van waar wij uitzenden. Het is een warme, maar bijzonder mooie dag. Bedankt dat u ook vanavond weer bij ons bent op dit platform, dat u kijkt en luistert via een van de kanalen via welke wij uitzenden. En het feit dat u vanavond aanwezig bent op dit platform is niet zonder een reden. Want dit is de plek waar God aanwezig is. Dit is de plek van troost. Een plek van hoop. Daarom wil ik u uitnodigen om vanavond uw hart te openen. En samen met mij in Gods aanwezigheid te gaan. Gedurende de volgende 1,5 uur van dit radioprogramma. Laten we allereerst voor Gods troon gaan. En voor zijn aangezicht verschijnen en danken. Voor deze mooie dag dat wij cadeau hebben gekregen. Want deze nieuwe dag hebben we hebben niets voor hoeven te doen. We hebben geen formulier hoeven in te vullen. We hebben geen gebed voor hoeven te doen. We hebben het gewoon gratis gekregen. Puur door de goedheid van onze lieve Heer. Laten we daarom samen, u en ik, met een hart vol dank voor zijn aangezicht gaan staan. En bid met me mee. U mag mijn woorden herhalen of anders naar mijn woorden luisteren met geloof. En vanavond zeggen wij, Heer Jezus, dank u voor deze mooie dag. Dank u dat u vandaag ons gevuld heeft met levenslucht. Dat u onze ogen heeft geopend. Opdat wij gedurende deze dag de grootheid van uw creatie en van uw majesteit, van uw glorie mogen zien, voelen, ruiken. En we komen vanavond met een hart vol dankbaarheid voor uw troon. En we vragen u om uw genade. Voor al die mensen die door moeilijkheden van het leven heen moeten gaan, door moeilijke periodes. Mensen die misschien in verdriet zijn en een hart vol verdriet met zich op dit moment een beetje meedragen. We vragen u om uw troost en uw vrede, om ze te vullen met de vrede die alleen u kan vullen. We vragen u ook uw genade voor degenen die vandaag de gevolgen van ziekte ervaren. Wilt u uw geneeskrachtige handen op hun leven leggen, opdat zij genezing kunnen ontvangen. We vragen u ook uw genade voor al diegenen die u nog niet kennen. En vooral diegenen die u ooit hebben gekend, maar u de rug hebben toegekeerd. Om wat voor reden dan ook. Voor elk van hen vragen wij uw genade vanavond. En dat u uw handen naar hun uitstrekt. En hun bij de hand neemt. En naar u toetrekt, heel dicht tegen u aan. Opdat zij overgaan van de duisternis naar het licht. En uw liefde kunnen voelen. Dat ze kunnen ervaren wat het betekent om geliefd te zijn. Door de kind van God. We vragen u ook om uw voorzienigheid in de noden van al diegenen die op dit moment misschien luisteren. En die graag uw voorzienigheid willen ontvangen in uw noden. En we zijn ervan overtuigd dat al deze mensen zullen getuigen van de goedheid, van uw kracht en van uw heerlijkheid. Al deze mensen
zullen getuigen dat u de Zoon van God bent. Zij zullen levende getuigen zijn en als voorbeeld dienen voor anderen die u nog niet kennen, die nog geen ontmoeting met u hebben gehad. En ik ben ervan overtuigd dat knieën zullen buigen en dat monden zullen uitroepen: ik heb de God van leven, de God van liefde mogen ervaren. We danken u ook voor de mogelijkheid dat we vanavond weer hebben om dit programma uit te zenden. En zoals elke week dragen we dit programma geheel en alleen aan u op. Om u hiermee alle glorie en eer te geven die u toekomt. Dit alles zeggen wij in de heilige naam van Jezus Christus. En laten we een groot amen zeggen op deze waarheid. In Jezus' naam. Amen, amen en amen. Welkom bij Hoop en Zegen. Dit is de editie van donderdag 16 juli. Blijf erbij tot een uur of 9 vanavond. En we gaan samen, u en ik, God groot maken. En open uw hart om het vanavond te ontvangen. Want ik weet zeker dat God iets heel moois, heel unieks, iets bijzonders voor u heeft klaargezet. Om vanavond aan u te geven. Nogmaals welkom bij Hoop en Zegen. Licht van de wereld, u scheen in mijn duisternis. Nu mag ik zien wie u bent. Liefde die maakt dat ik u wil kennen, Heer. Bij u wil zijn elk moment. Voor u wil ik mij buigen, u wil ik aanbidden, u wil ik erkennen als mijn Heer. Want u alleen bent waardig
Er is hoop. Hoop doet leven. Hoop schept verwachtingen. Mensen die hopen blijven volharden in afwachting van wat komen zal. Dit programma helpt je de focus te houden op wat komen zal. De hoop der dingen. Hebreeën 11:1. Het geloof nu is de zekerheid der dingen die men hoopt en het bewijs der dingen die men niet ziet. Een gospelprogramma vol muziek, getuigenissen, gebed en bijbelstudies. Donderdagavond van 7 tot 9. Voor uw troon zijn wij gekomen. Dan ik daar ooit zijn.
Ik aanbid u, meester. Ik heb mijn stem naar de hemel. Van waar komt mijn hulp? Ik aanbid u, koning der koningen. Ik aanbid u, de goede herder. Ik aanbid u, er is niemand als u, de opstanding en het leven. Ik heb u lief, u bent altijd bij mij. Ik wil blijven zingen van uw grote daden. Ik aanbid u, mijn redder, zoon van God. Ik hef mijn stem naar de hemel. Van waar komt mijn hulp? Ik aanbid u, koning der koningen. De goede herder. Er is niemand als u, de opstanding en het leven. Ik aanbid u, ik aanbid u, ik aanbid u, ik aanbid in moeilijke situaties, ik kan los van mijn emoties. Ik aanbid u, Heer. Ik aanbid, ik wil loven, ik wil prijzen en verkondig uw majesteit. Ik leef om u te aanbidden. Ik leef om u te aanbidden. Ik aanbid u, u alleen. Ik aanbid u, Alpha en Omega. Ik leef om u te aanbidden. Ik leef om u te aanbidden. Ik aanbid u, mijn meester. Ik aanbid u, mijn redder. Ik heb mijn handen omhoog om uw naam te loven, Heer. Ik leef om u te aanbidden. Ik leef om u te aanbidden. U bent heilig, heilig. Ik aanbid u, voor wie u bent. Er is niemand zoals u. Ik verhoog u, o Heer. Inderdaad, er is niemand zoals u. En al gaan we door bijzonder moeilijke situaties heen van het leven. Maar het leven is niet een rechte lijn. Het leven is een kromme lijn. En soms zit het tegen, soms valt het mee. En ondanks die moeilijke situaties blijven we God eren. Blijven we hem aanbidden. Met een hart vol dankbaarheid. Het volgende lied gaan we speciaal selecteren voor onze luisteraars uit Aruba, Bonaire en Curaçao. Onze Vader in de hemel, uw naam wordt geheiligd, uw koninkrijk komen, laat uw wil geschieden. U bent goed en zeer.
En dat waren de vrolijke noten van Freddie Gumbs met U Alleen. En voor wat meer Caribische noten gaan we naar Jonathan Nelson met I Believe. Come on, everybody, get your feet happy. Let's go. Come on. Where my islanders? Can some of y'all run down here to the front real quick? I gotta know who's in the building. Where my islanders? I need y'all to run down here. Come on, let me see ya. Come on, Jehovah, say it. Jehovah, you. Say it. In you. Say it, y'all. Jehovah. I trust. Say it. Show me how to do it, y'all. I believe. Say it. Say it. I trust. Come on. Oh, Lord. Jehovah, you. Where y'all at? Come on. Come on. I believe. Say it. You are the God of miracles. You are the God of wonder. You are the God all powerful. I believe. Say it. I believe. I believe. Say it, y'all. Come on, let your feet get heavy. Let's go. Let's go. Come on. Somebody make some noise in here. Come on, catch it, Jehovah. I trust in you. Oh, Lord, say it. Jehovah, you. I trust. I believe. Say it. Everybody say it. I believe.
Ja, en dat waren de Caribische noten van Jonathan Nelson met I Believe. Een werp op de klok hier in de studio leert ons dat het inmiddels 7 minuten voor 8 is. Dat betekent dat we de preek van vanavond gaan voorbereiden. Als je een Bijbel bij de hand hebt, dan wil ik je alvast uitnodigen om het evangelie van Johannes open te slaan. Johannes hoofdstuk 4. Daar gaan we een aantal teksten uithalen vanavond. Ja, we gaan het voorbereiden. In de tussentijd gaan we naar de blessing van de worshipgroep. Heer zegen
Er is hoop. Hoop doet leven. Hoop schept verwachtingen. Mensen die hopen blijven volharden in afwachting van wat komen zal. Dit programma helpt je de focus te houden op wat komen zal. De hoop der dingen. Hebreeën 11:1. Het geloof nu is de zekerheid der dingen die men hoopt en het bewijs der dingen die men niet ziet. Een gospelprogramma vol muziek, getuigenissen, gebed en bijbelstudies. Donderdagavond van 7 tot 9. Voor uw trouw zijn wij gekomen. En het is inmiddels 4 minuten over 8. Dat betekent dat we aangeland zijn bij de vaste rubriek van deze uitzending, waarin wij het woord tot u willen delen. Open uw hart vanavond om te kunnen ontvangen het woord van God. Het woord dat leven geeft. Het woord, een woord dat gedrenkt is van hoop. Een hoop dat voor iedereen, ook voor u vanavond, voor het grijpen ligt. Open uw hart en zeg: Vader, spreek tot mij, want ik luister. En laat u vanavond aangeraakt worden door het woord van God. En vanavond wil ik u meenemen naar het evangelie van Johannes, hoofdstuk 4. Het evangelie van Johannes, hoofdstuk 4, daar kunnen we ontzettend veel over hebben, maar ik wil één specifiek thema wil ik vanavond uitlichten. En ik heb het getiteld Droogstaan. Laten we allereerst lezen wat Johannes 4. En we gaan lezen van vers 1 tot ongeveer vers 15 ons te bieden heeft. Johannes hoofdstuk 4. Beginnende bij hoofdstuk 1. Lezen we HSV-vertaling. Tot nu de Heere merkte dat de Farizeeën gehoord hadden dat Jezus meer discipelen maakte en doopte dan Johannes, hoewel Jezus zelf niet doopte, maar zijn discipelen, verliet hij Judea en vertrok hij weer naar Galilea. En hij moest door Samarië heen. Laten we hier even stoppen. Vers 4 zegt ons, en hij moest door Samarië gaan. Er was voor Jezus geen andere route. Hij moest door Samarië heen. En zoals we het straks gaan zien, probeerden Joden altijd om Samarië heen te lopen. Joden wilden niet graag door Samarië heen gaan. Maar onze tekst zegt vanavond, en hij moest. Jezus moest door Samarië gaan. En de reden waarom hij door Samarië moest gaan, zien we in de volgende versen. Johannes 4, vers 6 en 7. En daar was de bron van Jacob. Jezus nu ging, vermoeid van de reis, bij de bron zitten. Het was ongeveer het 6e uur. Er kwam een vrouw uit Samarië om water te putten. Jezus zei tot haar, geef mij te drinken. En ik wil hier weer even pauzeren. Jezus was vermoeid van de reis. Gaat bij de waterbron zitten. Terwijl zijn discipelen de stad ingaan om inkopen te doen. En onze tekst zegt ons, het was het 6e uur. Het 6e uur. Laat in de middag, wanneer de zon op zijn hoogst is. Dus het was het heetste moment van de dag. En er kwam een vrouw uit Samaria om water te putten. Een vrouw. Niet een groep vrouwen, maar een vrouw. Eén vrouw komt op het heetst van de dag in haar eentje om water te putten. Als we verder gaan lezen, zullen we zien dat deze vrouw dit bewust doet. Het is het moment waarop de andere vrouwen uit het dorp
geen water komen halen. Dus dan kan ze op haar gemak water halen zonder dat de ogen van de andere vrouwen uit het dorp op haar vallen. Want ze was een gebroken vrouw. Gebroken. Ze had een slechte reputatie. Een slechte naam onder de vrouwen in dat dorp. En deze vrouw had, als we verder gaan lezen, deze vrouw had een soort minderwaardigheidscomplex. Ze was haar waarde als mens, haar waarde als vrouw, was ze kwijt. En daar komt ze uit het dorp stilletjes en alleen om water te putten en om weer snel terug te gaan naar haar huis. En daar zat Jezus en die spreekt tegen haar, zeggende, geef mij te drinken. En je kunt je voorstellen dat deze vrouw, wanneer ze dat hoort, dat ze daar even schrikt van, oei, ik ben niet alleen, er is iemand. En ze draait zich om en ze ziet Jezus daar zitten. Dit is de reden waarom Jezus door Samaria moest gaan. Jezus moest een ontmoeting hebben met deze ene vrouw. Laten we verder lezen. Vers 9 tot en met 15. De Samaritaanse vrouw dan zei tegen hem, dus tegen Jezus, hoe vraagt u, die een Jood bent, van mij te drinken, die een Samaritaanse vrouw bent? Want de Joden hebben geen omgang met Samaritanen. Jezus antwoordde en zei tegen haar, als u de gave van God kende en wist wie hij is die tegen u zegt, geef mij te drinken, u zou het hem hebben gevraagd en hij zou u levend water gegeven hebben. De vrouw zei tegen hem, Heere, u hebt geen emmer en de put is diep. Waar hebt u dan dat levende water vandaan? Jezus antwoordde en zei tegen haar, ieder die van dit water drinkt, dus vanuit deze put, zal weer dorst krijgen. Maar wie drinkt van het water dat ik hem zal geven, zal in eeuwigheid geen dorst meer krijgen. Maar het water dat ik hem zal geven, zal in hem een bron worden van water dat opwelt tot in het eeuwige leven. En de vrouw zei tegen hem, Heere, geef mij dat water, opdat ik geen dorst meer zal hebben en niet hier hoef te komen om te putten. Laat ik beginnen met het volgende te stellen vanavond. Wij, u en ik, wij zijn niet geschapen om een droog en dor geestelijk bestaan te leiden. Wanneer wij ons op een afstand van God bevinden, soms door omstandigheden van het leven, soms door ons eigen toedoen, bevinden we ons op een dor terrein waar niets groeit. Het is een geestelijke woestenij, een gebied waar niets groeit, waar leven niet mogelijk is. Maar vanavond wil ik dat je weet dat het nimmer Gods bedoeling is dat je je voor lange tijd onder deze omstandigheden moet bevinden. Je bent niet door de Almachtige geschapen om zo'n droog en dor bestaan te leiden. Droog in de zin dat het je ontbeert aan levenslucht, dat je ontbeert aan levenskracht. Dor wil zeggen dat het leven uit je gezogen is en dat er geen groei en vooruitgang meer mogelijk is. Maar vanavond is er hoop. Het verhaal waarvan we net een stuk hebben gelezen over deze Samaritaanse vrouw is een verhaal van hoop voor jou en voor mij vanavond. Het is een verhaal van hoop voor de allergrootste zondaar. Ook voor de allergrootste boef in deze wereld. Jezus moest door Samaria. Normaaliter reisden de Joden in die tijd met een grote boog eromheen, om niet met de Samaritanen in contact te komen. Joden en Samaritanen
gingen niet met elkaar om. In hun ogen waren Samaritanen afvallig en onwaardig. Kijk maar naar deze Samaritaanse vrouw die water komt halen uit de put. Op een moment dat geen enkele andere vrouw water gaat halen voor hun huishouden. Maar zij gaat bewust op dat heetste moment van de dag, want ze wil de andere vrouwen uit haar dorp niet onder ogen komen. Maar ook de mannen ontloopt ze. Deze vrouw, voor wie Jezus door Samaria heen moest. Jezus moest een ontmoeting hebben met deze vrouw. Is een gebroken vrouw. Een vrouw die haar eigen waarde heeft verloren. Een vrouw die in zonde leefde, het beseft, maar ook niet weet hoe er weer van af te komen. Als we het hele verhaal lezen van deze Samaritaanse vrouw, lezen we dat ze 5 mannen heeft gehad. En nu een 6e heeft waar ze mee leeft, maar niet mee is getrouwd. Als je dit leest, dan doe een beeld op van een vrouw die een losbandig leven heeft geleefd en nog steeds leeft en niet weet hoe ermee te stoppen. In de Joodse wereld van toen wilde je niet geassocieerd worden met zo iemand. En om diezelfde reden kon ze dus alleen op het heetst van de dag water halen uit de put. Ze voelde zich minderwaardig. Ze had een slechte reputatie binnen haar eigen gemeenschap. Ze had een slechte naam. De mannen die zien haar niet als een vrouw voor wie je respect moest tonen. En toch, Jezus moest door Samaria speciaal voor haar. Dit klinkt misschien gek, maar wanneer we het hele verhaal lezen, en ik heb het al een paar keer gezegd, blijkt dat deze vrouw niet de meest geestelijk voorbeeldige vrouw te zijn. Maar voor haar moest Jezus door Samaria. Speciaal voor haar. En dan zit Jezus daar bij de waterput. De vrouw komt stilletjes, angstig, haastig, snel water pakken en dan snel weer terug. En dan hoort ze een stem. Dan hoort ze Jezus zeggen, geef mij te drinken. En wanneer deze Samaritaanse vrouw ontdekt dat Jezus, een Jood, haar om water vraagt, dan volgt een voor haar wereldbeeld een logisch antwoord. We lazen in onze tekst van vanavond, hoe vraagt u die een Jood bent van mij te drinken, die een Samaritaanse vrouw bent? Maar het antwoord dat Jezus haar geeft is evenzeer verrassend als onverwachts. Als u de gave van God kende en u wist wie hij is die tegen u zegt, geef mij te drinken. U zou het hem hebben gevraagd en hij zou u levend water gegeven hebben. Waarop de vrouw dan tegen Jezus zegt, maar Heere, u hebt geen emmer en de put is diep. Waar haalt u dat levende water vandaan? De vrouw raakt geïnteresseerd. Levend water. En ze bekijkt gelijk haar eigen leven. Ja, ze heeft geen leven. Ze wil graag leven. Ze wil groeien. Ze wil een volwaardig mens zijn. Maar dat heeft ze niet. En dan komt hier een vreemdeling, een Jood nota bene, haar zeggen van, ik kan levend water geven. Water dat leven kan geven en voor altijd. Niet voor eventjes, niet alleen voor vandaag, niet alleen voor morgen, maar tot in den eeuwigheid. En daarom vraagt ze, geïnteresseerd, maar waar haalt u dat levende water vandaan? Waarop Jezus dan antwoordt, ieder
die van dit water drinkt, zal weer dorst krijgen. Maar wie drinkt van het water dat ik hem zal geven, zal in eeuwigheid geen dorst meer krijgen. Maar het water dat ik hem zal geven, zal hem in een bron van water dat opwelt tot in de eeuwige leven veranderen. En dit is de kern van de boodschap van vanavond. De Samaritaanse vrouw realiseert zich dat zich hier een kans voordoet om te ontsnappen, om te bevrijden, om los te komen van haar eeuwig lijkende durende misère. 5 mannen heeft ze gehad. De 6e die ze nu heeft, bleek ook voor haar niet de verlossende te zijn. En zie hier verschijnt een 7e man. De 7e. En 7 is een getal dat staat voor volmaaktheid. Hier, deze 7e man, Jezus Christus, die haar door en door kent. Hoe is dat mogelijk? Deze 7e man die haar neemt zoals ze is en haar niet veroordeelt. Bij deze 7e man voelt ze geen schaamte. Wat een bevrijding. Zou het echt kunnen dat deze man waar kan maken wat hij vertelt? En de rest is geschiedenis. Deze vrouw komt tot bekering. Deze vrouw neemt Jezus aan en rent haar dorp in. Bevrijd van de gêne. Bevrijd van de angst om onder oog te komen van haar dorpelingen. Bevrijd van de angst om gezien te worden door de andere vrouwen in haar dorp. Ze rent het dorp in. En voor ze het wist, verkondigt ze Gods woord. En hij nodigde de dorpelingen uit. Kom mee. Want daar buiten zit iemand, een profeet. Daar buiten zit de Zoon van God. Die alles over mij wist. En ik voel me nu bevrijd. Ik voel weer leven in mij opkomen. Misschien bevind je je vanavond ook in een soort omstandigheid, net als deze Samaritaanse vrouw. Je bent ver van God. Je bevindt je in een landschap. En dat landschap is jouw leven. Dat droog en dor is. Waar dromen die je had gebroken zijn. Je leeft in zonde en je weet het. Maar het lukt je maar niet om je van de zonde te bevrijden. Je weet niet waar je moet beginnen. Je wilt het van de daken schreeuwen. Ik wil niet zondigen. Ik wil vooruitkomen. Ik wil groeien. Ik wil leven. Ik wil hopen. En ik wil dat de hoop mijn kracht wordt om door te zetten. Maar je weet niet waar te beginnen. Je weet niet wat je moet doen. Maar vanavond is er hoop voor jou. Net zoals voor deze Samaritaanse vrouw. Jezus is jouw hoop. Want nogmaals, zo ben ik deze boodschap ook begonnen. Je bent niet door God geschapen om een droog en dor bestaan te leiden. Jezus is de bron van leven. Hij is het levende water. Jezus staat voor leven. En Jezus kan jou vanavond dat levende water geven, die jouw dorst voor altijd lest. Jezus moest door Samaria voor die ene vrouw, voor die ene gebroken vrouw, die haar zelfbeeld in totale vernieling zou gaan. Voor die ene vrouw die haar zelfrespect,
haar zelfwaarde kwijt is geraakt. En vanavond moet Jezus ook door jouw buurt, door jouw wijk, door jouw stad, voor jou. Daarom wil ik jou vanavond uitnodigen om hem te ontmoeten. Om ook dat levende water te ontvangen. Dat levende water, dat jouw levenslandschap, dat nu dor en droog is, zal vullen met leven. Dat landschap zal weer rijk worden aan grondwater. En door de grondwater zal van alles weer groeien. Er is groei en leven mogelijk vanavond in jouw leven. Jezus is vanavond daar waar je bent. Hij is daar. Hij zit nu tussen mij en u. Zit er een ruimte, zit een internet, een cyberspace, zoals ze dat noemen. Maar dat betekent niet dat wij op dit moment niet gebonden zijn in de geest. En waar 2 of meer samen zijn in zijn naam, daar is ook de geest van God. Daarom wil ik je uitnodigen om vanavond de kans te grijpen. Jezus is daar waar je bent. Gekleed met zijn mantel van genade. Vanavond staat hij daar en hij strekt zijn handen uit naar jou. En hij zegt, mijn kind, kom bij mij. Je bent vanavond vermoeid. Je ziet er niet meer zitten. Ja, Jezus zegt, kom bij mij. Want bij mij vind je rust. Bij mij ga je weer opbloeien. Bij mij ga je leven. Want ik ben het leven. Ik ben de wederopstanding. Het leven zelf. Als jij vanavond in het diepste van je hart voelt dat het de tijd is om een ontmoeting te hebben met Jezus, dan nodig ik je uit om samen met mij te bidden. Zeg de woorden die ik uitspreek na of luister met geloof naar ze. Opdat vanavond een weg zich zal openen. Een weg dat leidt naar die mooie beloften die God voor jou in petto heeft. De belofte van vergeving van zonde. De belofte van verzoening met God. En de belofte van een eeuwig leven in de nabijheid van God zelf. Laten we samen bidden. Als jij degene bent die vanavond die ontmoeting met Jezus wilt hebben. Deze uitnodiging geldt trouwens ook voor jou. Die misschien al een keer een ontmoeting hebt gehad met Jezus, maar door omstandigheden. En ja, ik weet het. Soms komen omstandigheden in het leven voor die ons van Jezus, van God, afhouden. Soms zijn het moeilijke omstandigheden, waardoor wij het even misschien niet zien zitten, of we gaan twijfelen en we raken Jezus kwijt. Maar weet, als dit jouw verhaal is, je hebt ooit gewonnen met Jezus, maar je bent Jezus kwijtgeraakt. Misschien heb je hem zelfs de rug toegekeerd. Vanavond is er hoop. Vanavond kun je terug bij Jezus en een nieuwe ontmoeting hebben met hem. Laten we samen bidden vanavond. Heer Jezus, heb genade met mij. Ik kom voor uw aangezicht, erkennende dat ik een zondaar ben.
Ik erken dat ik tegen u heb gezondigd, bewust en onbewust. Maar vanavond heb ik spijt. Daarom open ik mijn hart en mijn hele leven voor u. En ik nodig u uit om in mijn hart te komen wonen. Ik nodig u uit om mij te wassen met uw kostbare bloed. Maak me weer schoon, Heer Jezus. En verander mij door uw kostbare bloed in een nieuw mens. En vanaf nu, vanaf dit moment, herken ik u als mijn Heer en mijn Verlosser. In Jezus' naam. Amen. En amen. Als je met mij gebeden hebt, dan wil ik je uitnodigen om contact met ons op te nemen. De telefoonnummers verschijnen beneden in beeld. We willen graag kennis maken met jou. We willen jou graag informeren over vervolgstappen. En uiteraard willen wij vanaf dit moment naast jou gaan lopen. Op de nieuwe weg die vanavond voor jou is geopend. De weg naar eeuwig leven, naar vergeving van zonde en verzoening met jouw schepper. Tijdens het lied dat hierna volgt kun je je hart verder openen. Kun je praten met Jezus. Laat je aangeraakt worden. Laat je onderdompeld worden in de Heilige Geest. En als je niet met mij gebeden hebt, dan kun je tijdens het lied dat we nu gaan klaarzetten, kun je ook bidden met jouw eigen woorden. Zolang ze maar vanuit het binnenste van je hart komen. Heel veel dank dat je mij hebt toegestaan om vanavond heel dicht bij je hart te komen met het woord van God. En laten we zeggen, tot een volgende keer. Voor
is hoop. Hoop doet leven. Hoop schept verwachtingen. Mensen die hopen blijven volharden in afwachting van wat komen zal. Dit programma helpt je de focus te houden op wat komen zal. De hoop der dingen. Hebreeën 11:1. Het geloof nu is de zekerheid der dingen die men hoopt en het bewijs der dingen die men niet ziet. Een gospelprogramma vol muziek, getuigenissen, gebed en bijbelstudies. Donderdagavond van 7 tot 9. Voor uw trouw zijn wij gekomen. Eindeloos, zo eindeloos, uw liefde is zo
prediken van God. We zingen van u. Met een hart vol blijdschap vanavond. En weet je wat het mooie is? God maakt ook vrij. In de naam van de Vader, in de naam van de Zoon, in de naam van de Geest. Voor uw troon zijn wij gekomen en verhogen uw naam. U geeft ons genade, u roepen wij aan. In de naam van de Vader, in de naam van de Zoon, in de naam van de Geest. Voor uw troon zijn wij gekomen en verhogen uw naam. U geeft ons genade, u roepen wij aan. Hoor ons loflied, Heer, onze dank weer klinkt. Engelen buigen neer, uw gemeente zingt. En u draagt ons hoog op uw vleugels mee. Heel de wereld ziet het. God maakt vrij. God maakt vrij. In die hoop leven wij. In de naam van de Vader, in de naam van de Zoon, in de naam van de Geest. Voor uw troon zijn wij gekomen en verhogen uw naam. U geeft ons genade, u roepen wij aan. Hoor ons loflied, Heer, onze dank weer klinkt. Engelen buigen neer, uw gemeente zingt. En u draagt ons hoog op uw vleugels mee. Heel de wereld ziet het. God maakt vrij. God maakt vrij. In die hoop leven wij. Ons verliefd wordt een lied. God maakt vrij. God maakt Hoor ons loflied, Heer, onze dank weer klinkt. Engelen buigen neer, uw gemeente zingt. En u draagt ons hoog op uw vleugels mee. Heel de wereld ziet het. Ja, de wereld ziet het. God maakt vrij. God maakt vrij. In die hoop leven wij. Ons verdriet wordt een lied. Wordt een lied. God maakt vrij. God maakt vrij. God maakt Prachtig nummer.
God maakt vrij. En waar mensen vrij zijn, daar is vreugde, daar is feest. Het volgende nummer, laat het feest zijn. Als het onrechtvaardig
upon me. Let the devil know that I am a winner. The favor of God is upon me. Let the devil know that I am a winner. I am a winner. I am a winner, yeah. Let the devil know that I am a winner. I am a winner. I am a winner, yeah. Let the devil know that I am a winner. The favor of God is upon me. Let the devil know that I am a winner. The favor of God is upon me. Let the devil know that I am a winner. I am a winner. I am a winner, yeah. Let the devil know that I am a winner. I am a winner. I am a winner, yeah. Let the devil know that I am a winner. The Spirit of God is all over me. Let the devil know that I am a winner. The Spirit of God is all over me. Let the devil know that I am a winner. I am a winner. I am a winner, yeah. Let the devil know that I am a winner. I am a winner. I am a winner, yeah. Let the devil know that I am a winner. Oh, we conquer Satan. Oh, we conquer. Oh, we conquer. In the name of Jesus. Oh, we conquer. Oh, we conquer. Oh, we conquer. In the name of Jesus. Oh, we conquer. Oh, we conquer. Oh, we conquer. In the name of Jesus. Oh, we conquer. Oh, we conquer. Oh, we conquer. Halle, halle, hallelujah. Halle, halle, hallelujah. Halle, halle, hallelujah. Halle, halle, hallelujah. The favor of God is upon me. Let the devil know that I am a winner. The favor of God is upon me. Let the devil know that I am a winner. I am a winner. I am a winner, yeah. Let the devil know that I am a winner. I am a winner. I am a winner, yeah. Let the devil know that I am a winner. Oh, we conquer Satan. Oh, we conquer the demon. Oh, we conquer. In the name of Jesus. Oh, we conquer. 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 Halle, halle, hallelujah. Halle, halle, hallelujah. Get something and wait for Jesus. Get something and wait. Get something and wait for Jesus. Get something and wait. Get something and wait for Jesus. Get something and wait. Get something and wait for Jesus. Get something and wait. Get something and wait for Jesus. Get something and wait. Get something and wait for Jesus. Get something and wait. The Spirit of God is all over me. Let the devil know that I am a winner. The Spirit of God is all over me. Let the devil know that I am a winner. Ja, let the devil know that I'm a winner. We are winners. Wij zijn overwinnaars, meer dan overwinnaars zelfs in Jezus Christus. Dus laat Satan wat denken, wat hij wil. Want wij zijn al overwonnen. Een blik op de klok hier in de studio leert ons dat het inmiddels 5 minuten voor 9 is. Dat betekent dat we helaas moeten gaan afsluiten. We gaan naar het laatste nummer. Maar het feest gaat morgen om 11 uur weer verder. Want morgen om 11 uur ben ik weer terug met het papiamenstalige programma Comisa Un Día Nuevo Cu Señor.
Dus we gaan voor vanavond hier stoppen. Morgenochtend ben ik weer terug. En de rest van de 24/7 draaien wij op deze zender. Draaien wij gospelmuziek. In alle talen. Hè? Volgens mij zelfs in het Portugees draaien we gospelmuziek. Nou, heel veel dank. Voor mij was het een eer om jou op deze manier te kunnen bedienen. Heel veel dank voor het luisteren, voor het bekijken. Ook voor degenen die altijd later naar de uitzending luisteren en kijken. Heel veel dank. God zegent jullie. En laten we zeggen, tot de volgende keer. En we gaan afsluiten met het volgende nummer. Let's go. 1,